Ja, bescherming van de eren, dat is wel verstandig, want deze bijzondere auto's maken je flink wat leven. Dragracen, dat is een absurd snelle autosport, eigenlijk de snelste van de wereld. Waarin ze in 402 meter zo snel mogelijk over de streep proberen te rijden. Ja, dragracen, wat is daar mooi aan? Dat is eigenlijk niet uit te leggen, dat is een passie. Dat is, daar begin je mee en als je je eerste run hebt gedaan, dan ben je verslaafd. En lef hebben. Ook, maar ja, dat maakt niet uit. Dat is er wel. De deelnemers weten het risico van het vak, maar de veiligheidsnormen die zijn zo ontzettend hoog dat er bijna nooit iets gebeurt. Dragracen is een sport met risico's. Vrienden hier kwamen drachten de mannen met libben doet er vol toch problemen met zijn motor. Maar alles vriend tot nota zonder problemen. De opkomst is boven verwachting. Duizenden bezoekers binnen op het evenement aankwamen. Wat is je nou zo mooi om hier nou nooit te zien? Ja, het geluid, het lawaai, Sensatie. sensatie, ja. En het maakt direct bloeien. Ja, met meer mensen komen hier prachtig waar. Dus zo. Morgen is de laatste dag dat er streden wordt om het eremetaal.